11 juni. 11 juni is een dag waarin je voelt dat je anders bent en dat je niet begrepen wordt. Dat is op zich niet erg, omdat je brengt verandering. Je bent iemand die heel intuïtief is. En wat eigenlijk de bedoeling is van vandaag is dat je durft te praten vanuit jouw grote intuïtieve krachten. Ik mag wel zeggen dat je paranormaal begaafd bent. Dat je heel sterk bent in jouw denken, in je uitspraken en in je gevoel. Maar het is moeilijk om daar met mensen over te praten, omdat jij praat over dingen die je niet kan bewijzen en waar mensen je misschien om uitlachen. Maar je weet zelf wel dat het klopt als je je intuïtieve informatie volgt. Vandaag wordt gevraagd, ondanks dat je dan die vreemde eend bent in de bijt, dat mensen jou niet begrijpen, om toch te durven staan voor die paranormale, intuïtieve persoon die je bent. Help de mensen om je heen met jouw wijze inzichten. Breng harmonie en vertrouw op jouw geestelijke begeleiders. Die geven jou de informatie en die beschermen jou in het lef hebben te durven zeggen wat er in je omgaat. Dat is de boodschap van 11 juni. People are listening to me. This is 11th day of June. We have to see what 11th day of June brings to us. Number one, the 27th. Also the letter. You have to write a letter to your friends. You have to write to bring the positive news.